gelukkig niet meer. De leraar kan gewoon lekker thuis zijn voorbereidingen doen, gewoon een les maken. Partij van de Arbeid Friesland, dat is zeg maar de bestuurders van de provincie Friesland, die hebben gezegd van wij willen graag 1 keer per maand ook de provincie in. Om te kijken van hoe gaat het in gemeenten, hoe gaat het op het lokaal gebied, op het gebied van bestuur, ondernemen, onderwijs en dergelijke. We zijn hier in het inspiratiecentrum van PTH en bij de RTV NOF. En dat zijn 2 lichtende voorbeelden van hoe mooi wij het in Noord-Oost-Friesland en in Kalmeland doen. En de achterliggende gedachte voor ons is om een keer te laten zien aan de Partij van de Arbeid Friesland hoe goed wij het hier doen en hoe mooi het hier is. Dus als we het kort mogen omschrijven, heeft het daadwerkelijk nut dat de landelijke politiek en de provinciale politiek ook in kleinere gebieden toch wel even een kijkje nemen. Dat heeft zeker nut, want zo vaak komen wij niet in beeld of in nieuws, maar wij zijn natuurlijk hartstikke trots hier in deze regio. En dat mag ook best een keer gezien laten worden, klopt. Wat politici en bestuurders moeten doen, is uit het provinciehuis, uit het gemeentehuis en ook uit de Kamer komen en de wereld ingaan. En kijken wat er in dorpen, in steden, in bedrijven gebeurt. Daardoor geïnspireerd worden en vervolgens gaan nadenken. Niet alleen nadenken, maar ook daar iets mee te doen, zodat je naar vernieuwing, naar verbetering van de wereld komt. Wij zijn hier vanmiddag op stap met mensen uit de Eerste Kamer, de Tweede Kamer, de provincie en ook de gemeente Kolmeland. Die weten elkaar heel makkelijk te vinden en dat is het voordeel van een landelijke politieke partij. De dingen die wij vanmiddag hebben gezien bij ons werkbezoek als Partij van de Arbeid Friesland, ja, daar ben ik heel erg van onder de indruk. Wij zijn bij 2 scholen geweest in Kolm die samen een nieuwe school gaan beginnen feitelijk. Nou, dat is heel inspirerend om te zien hoe daar vernieuwing wordt gezocht. En dit bezoek aan PTH in Kolmerswaag, ja, daar gaat de wereld voor je open. Ik wist niet dat zo'n bedrijf hier zat. Dit is wel weer een voorbeeld van dat wij in Friesland wel eens wat bescheiden zijn. Dat we denken, nou, doe maar gewoon, doe je gek genoeg. Dit bedrijf is gewoon gezocht in heel Nederland. En wij hebben het. En ik mag wel even kort samenvatten, dit is niet naar aanleiding van het tumult vorige week dat de PvdA meer op stap moet. Dit doen wij altijd al. En ik vind ook dat we moeten laten zien dat wij hier met z'n allen beter van worden. Wij zijn beter in staat ons werk te doen. Maar aan de andere kant levert het ook echt iets op voor de streek.